Twee ongelukken op de A1 tussen het Jereveen en de Jouwer hebben van een morgen voor kilometerslange files zorgen. Net 4 van het verkeersplein van de Jouwer wienen 4 auto's en een vrachtwagen belutsen bij een kettingbotsing. Aan de andere kant van het dik bij Oude Haske rekt een auto te wetter. De gemeente Dongerdiel had nog hield geen aanvraag in zinnen bij het Waardfonds voor het Zuiderieproject. Goed 20 miljoen, zowat de helft van de hele investering moet uit het Waardfonds komen. De Zuiderieën zal uitjippen worden en de bregen verhegen. Waarom Dongerdiel het Waardfonds net benaderen had, is net bekend. Er binnen 3 mees kon houden die het verdacht worden van belutsen niet bij een oerval op een 22-jarige man in Wolvergeer. Het gaat om een vrouw van 41 uit de Grijze Pijn, een man van 28 uit Bijlen en een 46-jarige man zonder feest wemplak. Het slachtoffer waard menjentjoen in zijn eigen huis vallen en mishandelen. Op een soort plakken speelt de vraag wanneer het Sint-Maarten viert worden mat. De katholieke feestdag valt het hier op snijn, maar de vraag is dat het wel geschikt is. In Bijgelijks Veenwouden wordt Sint-Maarten sneunel houden, uit respect voor de snijensrest. Joenen vannacht kans op een buiken. Er stiet een matige en vrij krachtige west-zuidwesten wind. Het wordt zo'n graden. Morgen een beroende loft, maar er zit geregeld zinnen, bij een temperatuur van goed 11 graden.